Lekker, lekker. Gewoon lekker vieren dat de lente weer begint. Heerlijk. Heerlijk gewoon. Het is een feestdag, Joet, want de maaitijd is officieel begonnen en boeren litten voor het eerst na de winter het veewen naar boeten. Bij boer Bartle Holtrop in Rotstergaas het is de Kouwendoens een grut spektakel. Doekt altijd een protte publiek. Vanwege de coronamaatregels is dat nou oors. Elke nien moet in de auto komen. Hoe dan ook, het is genieten, Joet, voor bist en meesk. Het is wel grappig dat ze het koeiendans noemen. Want ze springen. De naam is wel grappig. Nou ja, wij wonen dit wel een keer zien. Nou, wat ik al zei, dat weer voor jullie de eerste keer. En, wij hier het nooit eerder doen. En voor de benen zit ik wel leuk natuurlijk. Nou, die koeien kijken. Ook een leuke uitje voor de kinderen. Anders is eigenlijk niet zoveel te doen. Dus dachten wij, nou, gaan wij even kijken. Genieten en natuurlijk een hele leuke manier om te laten zien dat de landbouw natuurlijk net voor niks, dat het net samen wat is. Hè? Dat mag ook net, dit wel vanzelfsprekend, maar het komt net vanzelf. En nou, dan kunnen we dat dan mooi zien. Ja.